Nou, kom maar in. Ik heb eens wat weer aan. Nou, dat is mijn redensverzameling. Hoeveel lezen je nou? 441 peer. Dit is mijn eerste peer. Van mijn schoonman. Ipke de Jong Koopmans. Heb ik een heel soort steun van hem. En ik ben maar mijn ben op het kanaal aan het rijden. En toen valt ze op de kont. En ze zouden met die rijden de scoren. En ze zet er niet meer op. En zei dit het begin van een hobby worden. De meesten, wat je leidt, die komen al uit Friesland bij, van de Friese makers. Dit is de Ratsma uit Akrum. Dit ben Grenzus. Deze ben in Volendam maken. De ferm is aan de onderkant reed. Dit ben ik Engelse. En dat vind ik zelf heel mooi, want ik ben heel aan mezelf. Hele bijzondere, de Japanse Geta slepperrijden. Daar kost je nooit meer kleren. Nou, van in Friesland weer dan 122, maar in Duitsland, in het gebied van Remscheid en Solingen, daar ben we voor 500. Fabrikanten? Ja, ja. En ja, die heb ik al heel langer. Dus je bent al lang de kleer? Ik zet het even droog. Maar ben je wel haast vol? Ja, met dak maar wat omheen. Dit ben Noord-Hollandse. En daar ben maar, nou een stekker wat van, net een dik zo wat de meesten. Maar ik hou een peer. Dit ben ik hele bijzondere, ben Canadese, maar voor en achter een krul. Maar dan heb ik hier een peer. Dit ben Russische Tsaar Peter. Tsaar Peter de Grote. Dit ben Amerikaanse wedstrijdrijders van 1900. En dit ben Duitse puntrijders, maar een vrij hege punt. Je wordt hebzuchtig. Als ik ergens kom en ik zie een bereden, als de jongen ik even een jaar geleden haal. En dan hang je 2 plateaus met rijdens. Nou, dan moet ik eerst even de belangers. En daar hang je hek alle geld hoor. Maar ja, daar geniet ik van. Wat is het meest dierbaar voor jou? Welke rijdens? Nou, val ik 2 peer. Ben ik verschonen. Nou, dat het begin. En mijn eigen rijdens. Wekker de bleed aan. En dat ben deze. Nou, morgen naar de koffie, dan ging ik hierheen. Ik kan er wel een uur zitten en dan doe ik niks. Dan zeg ik gewoon op mijn handen gaan. En dan kan ik hier de hele dag wel kwijt worden. En dan shop een paar hooi en lees ik wat breek. Nou, die moeten weer even de plak. Nou, of er zit wat schimmel op het leerwerk. Nou, dan moet er even wat poetsolie op. Daar kan ik echt van genieten. Ja. En wat je hier leest, is dat nou te keep? Nee, ik probeer er nou bij te krijgen. Ja, zo lang geleden als ik prompje, van ik prompje altijd. Zolang ik de bak af en dan zet ik terug.